Banjo Town. Hier achter mij hebben we dus een hok vol game nerds die heel druk aan het werk zijn voor onze Banjo Town game. Ik ben heel benieuwd wat ze tot nu toe gemaakt hebben, want ik heb daar lekker koffie zitten drinken. Dus ik heb geen idee wat er allemaal aan de hand is. Kom, we gaan naar binnen. Rex-avonturen. Voor het geval dat je er niet opgevallen is, deze mensen zijn geen 10 en hebben waarschijnlijk iets meer kennis van games maken. Verder wil ik even kwijt dat het momenteel zo'n 38 graden is. Buiten, binnen, voeten in de brand, laptop smelten. Ik draag geen schoenen momenteel. Dus ja, respect voor deze mensen dat ze dit over hebben voor Banjo Town. We gaan even kijken. Ik ben gewoon mijn video's aan het kijken. Ja. Nee, ja, eigenlijk wel. Ja, we moeten goed weten waar we mee bezig zijn natuurlijk. Dat rijst bijna leeg. Ja, dat is wel een probleem. Maar kun je een beetje uitleggen dan voor de kijkers? Wat wil je maken? Want ik zie momenteel een printscreen van een van de video's. Nou, ons idee is het maken van een Rex avonturen dating game. Rex date avonturen. Dat klinkt fantastisch. Waar je verschillende interviews die jij dan hebt gedaan bij Rex avonturen nabeleeft. En waar je dan... Met deze oude man. Met deze oude man. En waar je dus verschillende opties hebt om tegen de verschillende geïnterviewde... Ja, dingen te zeggen, zijn chatopties. Chatopties en dan kijken of je een relatie kan krijgen. Bijvoorbeeld deze oude man of met Ralf Makkenbach. Want daar heb je ook meerdere keren mee gepraat. Klopt ja, Ralf en ik gaan diep. Ja, Rex date avonturen. Wie zijn deze schoenen? Ja. Mag ik ze even aan? Ja, doe maar. Nice. Hoe doe je dit aan? Ja, niet. Oké, wat is maat? Oké, laat maar. Goeiedag creatievelingen. We zijn aan het filmen, dan moet je even aandacht geven. Sorry, hoi. Wat zul je aan het doen? Aan het tekenen. Wat zul je aan het tekenen? Een concept dat we hebben bedacht. Ja, ik ga er eventjes naar kijken hoor. We gaan even gluren. Jullie zijn de video kwijtgeraakt van de donderdagmiddag. En die moet ingehaald worden. Dus de speler die moet de stad doorstruinen op zoek naar een goed videomateriaal. En in dit geval heeft hij de kat gevonden in de boom die aan het filmen is. Ik zie het wel. Dus het idee is dat iedere keer linksonder staat het rek met dat rode lampje natuurlijk. Om het idee te geven dat je alles bekijkt door je camera heen eigenlijk. Ja, dan kan je afwisselen. Je kan zelf kiezen wanneer je opneemt. En in dit geval hebben we een leuke kat gezien die we op willen nemen, want die is leuk. Okay, heb je ook al andere ideeën behalve de kat? Of? Trouwerij. Inbreuk in een McDonald's. Ik zou wel sowieso voor Banjo Town lekker absurd gaan. Ik zou dat de kat ook nog eens aangevallen wordt door... Nou, wat is het logisch voor een kat om aangevallen te worden? Een hond is logisch, dus dan moet het een weerwolf zijn. Of een krokodil. Of juist een krokodil in een boom die aangevallen wordt door een kat. Ja. Dat is een beetje het niveau waar we naar zoeken momenteel. De kindertjes van vanmorgen willen gewoon niet ophoepelen naar huis. Dus die zijn momenteel hier Accunator aan het spelen. Ze waren al de hele middag Minecraft aan het spelen. Maar nu doen ze Accunator. Wie ben je aan het zoeken? Godmin was wat iemand aan het zoeken. Wie? Voetbalspeler. Wie dan? Di Maria. Ken ik niet. Lol. Oké. YOLO. Oké. Zoek mij op dan. Ja, hebben we geprobeerd. Ja. Heb je me gevonden? Nee. Echt wel? Nee. Ik sta er gewoon op hoor. We hebben niet gevonden. Nou, fuck jou dan, doei. Ik loop ook. Haha. Hij zei hij loopt, Juri zei hij loopt, maar ik loop ook. Hier is de airco. Dit is echt de beste kamer om in te zitten. Dus ik verwacht ook het beste werk eigenlijk. De groep zonder zonnesteek is dit. Hey groep zonder zonnesteek, hoe gaat het? Hallo, dat gaat supergoed. Ja. Echt? Ja, we hebben jullie net aan de gal gehangen. Echt? Ja, we zijn wel spellen aan het maken over jullie. Lijkt me enig. Vertel eens wat. Nou, we zijn nu bezig met een invers galgje. Dus je moet je voorstellen, je hebt een poppetje wat aan de galg hangt. Dat zou er gewoon een van jullie kunnen zijn. En dan... Graag. Ja, precies, dat lijkt me ook. En dan heb je een letterfout. Of dan doe je iets fout. En dan in plaats van dat er iets bij komt, moet je dus iets aftrekken. Ja, moet je dus een been eraf trekken of een stok eraf trekken. En zo stort het eigenlijk een heleboel in. Dus dat is heel veel bloed. Dus dat is een heel goed spel. En uiteindelijk gaan we het... We willen graag iets van gamification of gamificatie erin. Dus je hebt de hele toolbox van gamma ernaast staan. Dus hamers, zagen. En daar kan je dus die ledematen en alles ermee afsnijden. Oh, je moet ze ook echt daarna afsnijden, zeg maar. Ja, dat gaat er niet zomaar af, die benen en zo. Dus je moet, stel je hebt het eerste letter fout, dan gaat dit been eraf, vloep, been eraf. En dan pak je een zaag en dan zaag je het eraf en heel veel bloed. En daarna heb je weer een letter fout, dan haal je deze stok weg. En dan stort het natuurlijk zo in, bof, en dan, et cetera. Heb je al nog een beetje bekeken hoe je verder Banjo Town erin wil verwerken? Nou ja, we vrolijk van je. Ja, precies. Oh ja, het moet heel vrolijk, ja. Ledematen afzagen, maar wel heel vrolijk. Ja, en ook als je dan een keer iets goed hebt, dan hang je daar, moet je voorstellen. Word je benen dan weer aangeplakt, zeg maar. Ja, en dan denk je, oh, wat fijn. En daarna gaat het weer fout, dan ruk je weer wat af. Oh ja, er zit ook heel veel geschreeuw onder dan, zeg maar. Ja, heel veel geschreeuw. Oh! Ja, precies, ja. Ja. We kunnen één druk afdrukken. Dat zou wel Banjo Town niveau verhogen als je geslachtsdelen er kan verwijderen. Teken die er ook even bij. Dat wordt er meteen bijgezet. Ja,
Hij is langer dan de benen, maar hij zit ertussen. Ja, dat is wel ook belangrijk, dat de penis maar tot de grond komt. Ja, precies. Ja, ja, dus nou, dit is een beetje ons idee. Ja, we hebben er nog veel meer. We hebben ook een banjo circus. En dan heb je gewoon een schiettent waar je banjo leden schiet. En wel heel geweldig. Jullie willen ons echt dood hebben, of niet? Dat is een beetje ons thema. We moesten iets met Banjo Town. Ja. Verder wil ik nog even toevoegen dat je echt een prachtige baard hebt. Dankjewel, man. Ik neem aan dat je daar al van op de hoogte was. Ja, iedereen zegt het. Het moest gewoon even gezegd worden, anders dan slaap ik niet lekker vanavond. Nee, klopt. Ik moet het elke dag minstens één keer horen. Ik kan alleen maar van die hele vieze lange haren groeien een beetje hier. Dat is gewoon, ja, balen. Ja. Nou, jij hebt haar op je hoofd. Ja. Ieder zijn ding, toch? Nou, dan moet ik nu de prijs uitreiken. Iemand nog een tromgeroffel? En de winnaar is... Rick's Dating Avonturen. Dus jullie hebben ons hart gewonnen. Nou, ik wil jullie graag, ik kom maar naar voren. Ik wil jullie graag deze prachtige unicorn overhandigen. Welkom, jouw idee. Hey, op mijn rij. Coole pose ofzo. En verder die voor iedereen die moeite heeft gedaan om een concept te bedenken, hartelijk bedankt. Ik heb ervan genoten om alles te zien en hopelijk zien we het ooit nog terug. Dankjewel dat jullie er waren vandaag, maar dat is niet mijn taak, dat ik heb het helemaal niet geregeld. Nee, dankjewel dat jullie er waren. Dankjewel voor het kijken van deze aflevering van Rick's Avonturen. Als beloning heb ik hier deze zeer gesponsorde pils, bier. Merk verder niet te noemen, kijk maar naar het dopje. In ieder geval, dank voor het deze aflevering van Rick's Avonturen. Doe een duimpje omhoog als je hem leuk vond. Dan zie ik jullie volgende week bij Rick's Internetavonturen. Dankjewel voor het kijken. Later.